Ik was heel erg depressief toen ik naar de kerk kwam. Ik had echt een masker op, want buiten, op school, op werk, niemand had het door, thuis ook niet. Maar echt, ik kan herinneren dat vanaf mijn 11e tot aan mijn 20e, elke nacht moest ik huilen. Soms zonder redenen. Ik ging zelfs visualiseren dat mijn overgrootouders overleden zijn, terwijl dat nog niet was. Alleen om een pijn te voelen van, oké, daarom huil ik. Omdat ik denk van dat ze zijn overleden. Dus ik was heel angstig, ik sprak niet, mijn ogen waren altijd gericht op de grond. En zo groeide ik op. Dus als ik tussen de mensen was, met mijn vrienden, dan dacht ik altijd van oké, laat me eerst een beetje alcohol drinken om aangeschoten te zijn. Dan ben ik gezellig net als iedereen. Dan zien ze niet dat ik pijn heb in mijn binnenste. Ik herinner het zelfs vanaf basisschool, middelbare school. Mijn cijfers waren goed, maar altijd kwamen de leraren naar me toe van, weet je het zeker, beter ga je een lager niveau doen, want omdat ik niet sprak, ze dachten van, dus iedereen zag me als een zwakke persoon, iedereen kon over me heen lopen, ik had geen mening. Ik droeg ook een trauma met me mee, door de manier hoe ik ben opgevoed had ik boosheid ook naar mijn ouders toe, dus de jaren heen, elke keer dat ik moest huilen was hoe ik ben behandeld thuis. Dus toen ik naar de kerk kwam, dat was mijn eerste ervaring. Mijn beste vriendin had me gebracht, want één dag was ik het zat. Want ik ging zelfs op mezelf wonen in een studio. Ik dacht, misschien moet ik gewoon weg, alleen wonen, dan word ik gelukkig. En ik herinner, ik was gewoon een film aan het kijken en in één keer moest ik weer huilen. Zonder te weten waarom, maar ik had genoeg ervan, ik wilde het niet meer. En mijn beste vriendin, die kwam al naar de kerk en zij kwam toen naar me toe van, ik ga je helpen, kom gewoon met me mee. Dus toen ik hier kwam, leerde ik vergeven. Dat was mijn eerste probleem, vergeven, loslaten. Want ik droeg alles in me. Dus als iemand me pijn deed of mij teleurstelde, deed ik van oké, het is goed, maar ik droeg het nog steeds van binnen. Dus ik leerde loslaten, ik leerde vergeven en toen stopte dat huilen. Toen ik bevrijd was van de trauma, van die pijn, depressie, bleef ik nog 2 jaar in de kerk zonder God te kennen. Dus ik kwam wel hier, de gebeden die werden gedaan, als er campagne waren, dacht ik als eerst gelijk van, oké, laat me dit keer voor mijn financiën, gewoon materiële zegens. Maar ik was heel erg breekbaar. Altijd als er wat gebeurde, was ik nog steeds zo echt met de wind mee, geen structuur. En op een dag, toen was ik ook er zat daarvan dat ik aan God vroeg van, ik wil veranderen. En toen liet God me echt zien van, ik ken hem eigenlijk niet eens. Dus zodoende, dus ik begon te bidden, mijn gebed te veranderen van God, ik wil u kennen. Ik wil meer over u weten. En toen ging ik dus meer de Bijbel lezen en het was echt, ik ben opgegroeid in de kerk, eerst in de katholieke kerk en daarna kwam ik hier. Maar toen ik echt had besloten dat ik God wil leren kennen, toen ging ik de Bijbel lezen, toen pas had ik dat aha-moment van, oh, dit is wat de Heer Jezus heeft gedaan. Dus na al die jaren toen pas begreep ik echt wie God is, wat Hij voor ons doet, wat Hij wil doen in mijn leven. En toen begon ik meer te investeren daarin. Echt de interesse van, ik wil God kennen. Niet meer de zegens, maar echt God. De vast van Daniel heeft mij juist veel geholpen, want in die tijd van vasten ging ik meer investeren. Dus ik ging meer bidden, gebed doen, in de nacht opstaan, maar ook de Bijbel lezen. Door te lezen, toen begreep ik echt het woord van God. In plaats van alleen horen, maar echt dat ik zelf de begrip had en zelf de keuze kon maken van, nee, ik weet nu wie God is, ik wil hem echt volgen. En dat kwam door het vasten van Daniel, want ik zette me af van alles. En ik ging echt, die 3 weken ging ik echt focussen om God beter te leren kennen. Dat was mijn doel, van ik wil u kennen. Nadat ik God begon te kennen, mezelf te geven aan God, toen was ik echt, ik wil de Heilige Geest hebben. Dus God die heeft me echt, ik voel alsof Hij op het moment dat ik had besloten van ik wil u ontvangen, alsof Hij mijn hand vast ging houden en samen het proces doorging. Dus ik leerde in mezelf geloven, in God geloven en dat ik de Heilige Geest kan ontvangen. Dus toen ik de Heilige Geest ontving, het was eigenlijk een strijd omdat ik blokkeerde mezelf. Dus elke keer tijdens het zoeken naar de Heilige Geest was ik meer gefocust om te luisteren naar andermans gebed. Van hoe bidden zij? Misschien moet ik ook zo bidden, dan ontvang ik ook. Terwijl God mij eigenlijk al had bevrijd. Hij wilde me al zegenen. Dus toen ik dat had losgelaten en echt van God herkennen in mijn gebed, echt individueel een gebed had, toen werd ik gedoopt met de Heilige Geest. En de vreugde, de blijdschap,
die in me kwam. Ook al zijn er problemen, blokkades die in mijn leven komen, ik ben niet meer zo wankelbaar. Vandaag ben ik zeker van mezelf. Ik ga mijn doelen achterna. Ik schaam me niet om te zeggen, ik ga naar de kerk, ik ben van God, of ik ga niet meedrinken. Zelf is het een slokje, nee, ik hoef niet. Ik heb het niet nodig. Ik heb blijdschap van binnenin en ondanks de obstakels zie ik echt het verschil dat ik nu echt een persoon ben die er staat. En niet meer zo onzichtbaar op de achtergrond.